Vanuit Amsterdam is dit Onder Media Doctoren, de podcast waarin communicatiewetenschappers zich verwonderen over de media. Mijn lievelingsdier is de ijsbeer. Zo eentje die je wilt knuffelen, al weet je dat dat niet mag. Niets is schattiger dan baby-ijsbeertjes die achter een moeder aan hobbelen door de sneeuw. Maar het schattige beeld wordt vreed vervangen door een ander beeld. Een angstaanjagend beeld. Uitgemergelde volwassen beren op kleine ijsschotten met de zieligst mogelijke blik in hun ogen. Ze moeten ons waarschuwen voor de belabberde staat van de natuur. Geen lezing over klimaatverandering zonder een plaatje van zo'n zielenbeer. Nou, dan mag je hier de tune inmonteren. Het gaat niet goed met de natuur. De biodiversiteit neemt al decennia lang drastisch af. Kunnen media een bijdrage leveren aan het stoppen daarvan? Welke actoren moeten en kunnen hier eigenlijk iets aan doen? We gaan het vandaag niet hebben over klimaatontkenners, maar we gaan wel constructief nadenken over hoe het tij gekeerd kan worden. Klinkt goed. Ja. Het tij keren. Het tij keren. Ja. Ook omdat ook het met de natuur is. Ja. Ja. Had ik bedacht. Dat klinkt goed, maar ik ben blij dat je hem voelt. Het tij keert toch altijd met eb en vloed? Dat hoop je. Net ja. Als dat de zon, dat je hoopt dat de maar zon. Misschien is dat niet het probleem. Dat we eigenlijk denken dat we in een eeuwige app zijn terechtgekomen. Maar misschien gaan we daar nog uitgebreid over hebben. Zitten we dan in een eeuwige app of in een eeuwige vloed? Ook mooi. Het is nu al diep, beste luisteraar. Wim kijkt ook. We gaan ons dus verwonderen over de natuur. Dat doen we met Wim Bosgaard. Pavel Glaser. Even opnieuw. Die doe ik even opnieuw. Ja. We gaan ons dus verwonderen over de natuur. Dat doen we met Wim Bosgaard. Promovendus aan de Radboud Universiteit. En jouw PhD-project heet Everyday Conversations Towards Healthy Landscapes. Het is een multidisciplinair onderzoeksproject op het snijvlak tussen ruimtelijke ordening, sociologie, filosofie, antropologie en communicatiewetenschap. En daarom mag je hier zitten. Eerder studeerde je landschapsarchitectuur en ruimtelijke planning in Wageningen. Leuk dat je er bent. En zoals altijd aan mijn zijde, mijn vaste mede-mediadokter, Dr. Vincent Kroonen. U hoorde hem al even. Wim, wanneer is een landschap een gezond landschap? Goeie vraag om mee te beginnen natuurlijk. We hebben dankjewel. Ja. Linda, dankjewel. Ik zou zeggen, wat is een gezond landschap? Een landschap dat goed is voor mens, plant en dier. Dus eigenlijk een wat holistischere visie op wat gezondheid, wat de economie is eigenlijk. Ja. Dus je zegt ook expres, want je kan me voorstellen dat er ook heel veel mensen zijn die zeggen alleen voor plant en dier. Ja. Die de mens als een parasiet zien die dat allemaal stuk maakt. Ja. Maar jij vindt dat wel belangrijk, dat de mens... Ja, het is eigenlijk een soort uitbreiding van het People, Planet, Profit verhaal. Maar dan veel meer de biocentrische samenleving. Dus mens, plant en dier staan centraal. Of de aarde staat eigenlijk centraal en wij zijn allemaal bewoners van de aarde. En ja. Dus dat is een wat inclusiever perspectief ook in die zin, denk ik. Ja, iedereen mag er mee zijn. Vincent, voordat we beginnen, ik weet dat je dit heel graag kwijt wil. Ja. Wat is eigenlijk jouw lievelingsdier? Mijn lievelingsdier is de mens. Oh god. Want ik ben zo ontzettend blij dat wij gewonnen hebben. Dat wij de superieure wezens op aarde zijn. Want stel je voor dat nou bijvoorbeeld die ijsberen van jou opeens superieur daar waren geweest. Dat zijn hele onredelijke wezens. Die helemaal niet op ratio, die hebben geen moreel besef. Daar kan je heel erg moeilijk mee praten. En dus ik ben heel erg blij dat de mens... Vader ijsberen eten soms baby ijsberen op. Precies, en dat wil je toch niet? Dus ik ben heel erg... Mijn lievelingsdier is dus de mens. Als dat dan weer niet mag op een of andere manier, zijn maar, eigenlijk... Maar de mens is toch... De mens is degene die dit allemaal aanricht. Ik bedoel, de ijsbeer zal nooit de leefomgeving verwoesten van vissen en savannedieren en bosdieren. Ja, maar dan voor en zeezoogdieren. En dan gaan we... Kijk, de natuur is er voor de mens. En niet andersom. Dit gaat een pittige uitzending. Een standpunt. En ik weet dat er andere standpunten over zijn. Maar uiteindelijk is de natuur en alles wat daar is, werkt ten behoeve van de mens. Dat daar ook biodiversiteit heel erg goed is voor de mens. Bijvoorbeeld om bijen, dat we goed te eten hebben. Maar ook gewoon dieren om op te eten.
Dat is heel erg belangrijk. En we kunnen er goed in recreëren in natuur. En dan kunnen recreëer jij wel eens in de natuur? Ja, dat doe ik wel eens. Maar meestal een uur. En daarna wil ik er iets te drinken bij. Dat is niet al te lang duren. Liefst wel dat er een terras in de natuur is. Nou ja, ik vind het heel interessant. Als je zeker in de Nederlandse natuur. Dat is eigenlijk een soort 19e-eeuwse uitvinding waar je doorheen loopt. Mm-hmm. Een soort themapark waar een bepaalde inrichting is. Waar dan over gesproken wordt alsof er een soort oorspronkelijkheid of een soort authenticiteit daarin zou zitten. Ja. Nee, dat is helemaal bedacht door ons. En wat ik ook heel mooi vind, is dat je in natuurgebieden vaak ook hekjes hebt. Weet je wel, dat je het ABB-landschap. Ja, precies, dat je daar het hekje open kan doen en dat je dan de natuur ingaat. Ik stap de zo natuur is natuur in. Bedoeld. En natuur, dat is iets wat gekneveld moet worden. Ja, maar wil je daarop reageren? De natuur is er alleen voor de mens? Ja, dat vindt dat, het echt heel vaak onzin, hoor. Precies. Dat kan je ook gewoon zeggen. Nou, ja. Eerst op het laatste, inderdaad. Het Nederlands landschap is per definitie aangetast of gebruikt door de mens, of vormgegeven door de mens. Dus, aangetast, het is gemaakt. Het is gemaakt door de mens, ja, precies. En dat is onvermijdelijk ook in die zin. Maar dat staat denk ik wel los van het feit dat natuur ook waarde in zichzelf heeft, denk ik. Het is niet, natuur is geen gebruiksvoorwerp alleen. Het heeft ook schoonheid in zichzelf. Dat is althans maar wat hoe, ik geloof. Hoe kan je spreken over schoonheid als het niet door vanuit een menselijke zintuigelijkheid bezien kan worden? Ja, dat denk ik wel. Als je het perspectief verbreedt naar... er zijn meerdere soorten op de aarde. Dus ook planten en dieren. En die maken ook gebruik van de natuur. En de mens is dus niet de enige op de aarde. Nee, en ik vind dus ook juist, zeg maar, als je bovenaan de voedselketen staat, heb je ook een verantwoordelijkheid. Zeker. Ja, die daarmee gepaard gaat. Dat je mede-aardebewoners... onze medelanders, ja. dat die het ook leuk hebben. Dat de ijsbeer het ook leuk heeft. En dat die in die omgeving kan blijven leven op een prettige manier. Ja, want het levert hele leuke documentaires op. En, voor de mens. En we krijgen een heel goed gevoel over onszelf als we daar een reddende rol in spelen. Of een heel schuldig gevoel over hoe wij daar met het rentmeesterschap omgaan. Maar alles leidt wel via... Uiteindelijk is het een menselijk perspectief op wat wij hebben. De natuur als zodanig bestaat helemaal niet. Zoals we het in deze zin hebben, niet een soort natuurwettenachtige dingen. Maar zoals wij de natuur beschouwen, is altijd een interpretatie van de mens over hoe wij daarmee omgaan. Ja. Ik vind alles natuur. Ik vind die planten die hier staan, vind ik ook al natuur. Nou ja, dat is een heel mooi... Komt ook wel heel dichtbij. Ja. Dat denk ik ook, ja, weet je maar dat is heel interessant, wat je nu aanraakt eigenlijk. Wat is natuur? Dat is natuurlijk de eeuwige vraag die rond natuurdiscussies hangt. Voor jou is natuur heel erg breed. Het kan zelfs de plant hier zijn. Jij hebt er misschien andere. Alles wat met groen maar en aarde en dieren. Als er aarde nodig is, dan is het natuur. Ja, maar los daarvan natuurlijk. We komen op. Het gaat zo snel achteruit met de biodiversiteit. Dat we op een gegeven moment ook gewoon op een punt komen. Dat als het met andere soorten niet goed gaat, gaat het uiteindelijk met ons ook niet goed. Dus ja. Los van mijn schoonheidspunt. Heeft het natuurlijk uiteindelijk ook. Komt het weer terug bij de mens. Dat heel veel functies ook natuurlijk voor ons belangrijk zijn. Dus gewas. Denk aan gewasbestrijding bijvoorbeeld. Dus ja, uiteindelijk, als het zo echt langer doorgaat, hebben we er zelf ook last van. Ja, kijk, in die zin kan ik er heel ver in meekomen. Daar moeten we zorg voor dragen, want dan wordt het heel erg oncomfortabel. Of wij als soort gaan er uiteindelijk ook gewoon aan. Ja. En dat zou jammer zijn, maar wel in die volgorde. Wel in die volgorde. Wim, eerst even, je bent pas net begonnen met je promotieonderzoek. Ja. Ja. Waar gaat het eigenlijk over? Wat een mogelijke vraag altijd is om te stellen aan beginnende promovendi. Nou, het begint eigenlijk met de inleiding die je net geeft. Hè? We weten allemaal dat het niet goed gaat met het klimaat. We weten allemaal al langer dat het niet goed gaat met de biodiversiteit. Maar wat gaan we daaraan doen? Ja. Wat gaan we doen om je ijsbeer in leven te houden bijvoorbeeld? Ik richt me daarom ook op landschap en landschapstransities. En wil je dus iets veranderen in het landschap, wil je iets doen aan biodiversiteitsverlies, dan moet je de ingrepen gaan doen in het landschap. Maar het landschap in Nederland is verdeeld over allerlei partijen natuurlijk. Denk aan de staatsbosbeheer, de gemeente, de waterschappen, de boeren. Er zijn zoveel actoren. Dus als je iets in dat landschap wil, dan moet je iets met al die partijen. Alleen dan kun je impact hebben. De individuele boer of de individuele burger, consument, kan dat niet. En we kunnen ook niet in één keer op een knopje drukken en het hele systeem is anders. Dus we zullen iets moeten met die hele diversiteit aan partijen die daarbij betrokken is. De mens is ook heel verdeeld. Wat Vincent zegt van de natuur moet er voor de mens zijn. Maar er is natuurlijk niet zoiets als de mens hier. Er zijn allerlei mensen die verschillende dingen van die natuur willen. Het is al de perfecte illustratie dat het niet eenduidig is wat natuur is en wat we ermee moeten doen. Of hoe ver moeten we gaan en wat zijn dan maatregelen die we moeten nemen. Dus
je ziet eigenlijk dat in discussie over welke kant gaan we op, hoe gaan we dit keren, zitten allerlei verschillende partijen om tafel. En die hebben eigenlijk allemaal een eigen wereld. Die praten vanuit een eigen subjectieve kijk op de wereld, zou je kunnen zeggen. Met hun eigen aannames, normen en waarden, belangen. En dat kan het gesprek nog wel eens moeilijk maken. Hè? Dus het is een beetje een paradox. We kunnen niet zonder die samenwerking, maar die samenwerking maakt het ook juist heel erg moeilijk. Ja. En die samenwerking wordt ook heel vaak genoemd in allerlei deltaplannen. Er zijn al tig deltaplannen geweest waarin we moeten samen die systeemverandering vormgeven. En dat moeten we met elkaar doen. Maar dat is eigenlijk tot op heden nog weinig geproblematiseerd van hoe gaat het eigenlijk, die samenwerking tussen die, even wat ik dan anders denken noem. Hoe gaat dat? En nou, daar richt ik mij op. Hoe gaan die gesprekken en hoe kunnen we die inrichten dat we misschien, ook al zijn we het niet met elkaar eens, dat we toch tot elkaar komen. Ja, en hoe ga je dat dan doen? Ik volg een casus. Dus ik ben eigenlijk van plan om meerdere casussen in Nederland hoofdzakelijk te volgen. Waarin dit dus live gebeurt. Het gebeurt nu. Terwijl we hier zitten praten zelf, zijn er bewonersavonden, provincieavonden, noem maar op. Waarin hierover wordt onderhandeld, over gepraat. Je gaat echt het veld in. Ja, en ja. Ik zit daarbij. Ik probeer zoveel mogelijk gesprekken bij te wonen, op te nemen. Ik volg nu in eerste instantie een burgerinitiatief in de Ooypolder, waar ik zelf ook lid van ben. Dus ik doe participatief actieonderzoek. En zodoende probeer ik overal aan te schuiven bij alle gesprekken om te zien, hoe doen al die verschillende partijen dat met elkaar? En lukt dat? En hoe kan het misschien beter? Hoe kan het anders? Ja, ik wil het graag een beetje trechterend aanpakken. Dus we gaan van heel groot beginnen met de aarde om dan uit te komen in die Ooypolder. Dan kan je ook uitleggen waar in hemelsnaam buiten de ring zich die polder bevindt. Weet jij dat? Ik heb werkelijk geen enkel idee. Nou, dat komt dan straks. Maar ik weet wel dat de polder ook weer door mensenhanden natuurlijk is gemaakt. Dus. Foei. Aan het einde van de aflevering, beste luisteraar, komen we er met z'n allen achter, vast en zeker. Ik denk dat het een soort vondelpark is, maar dat er heel weinig mensen komen. Denk je aan natuur in de media, dan denk je natuurlijk aan David Attenborough, die praat over leeuwen op de savanne. Laten we daar eens beginnen. Onlangs ontstond enige beroering toen bleek dat de EO, of de EO zoals ze zelf zeggen, haar onwelgevallige passages over de evolutietheorie uit de aangekochte dierenfilms knipt. Tussen de wetenschap en religie botert het niet altijd. In de Bijbel staat het één, in tientallen theorieën vanuit natuurkunde en biologie staat het ander. Veel media-uitingen halen informatie uit wetenschappelijke onderzoeken. Het zijn immers betrouwbare bronnen, volgens de algemene consensus. Zo ook natuurdocumentaires. In documentaireland zijn natuurdocus een welbekend fenomeen. Van Our Planet op Netflix tot de elfdelige serie Planet Earth uit 2006. Maar niet iedereen kan de inhoud van die natuurdocumentaires waarderen. In 2007 zond de evangelische omroep, de EO, de documentaire serie The Life of Mammals uit, van de beroemde Britse Sir David Attenborough. Niet lang na de uitzending werd het bekend, via evolutiebioloog Gerdien de Jong, dat de EO een aantal passages over de evolutietheorie had geschrapt uit de documentaire serie. Zowel het Nederlandse commentaar wijkt af van de originele Engelse en elke verwijzing naar de evolutietheorie ontbreekt. Deel 10 van de serie, die helemaal draait om evolutie, is niet eens uitgezonden. Directeur Henk Hagort zei tegen het ANP dat de omroep altijd de eindredactie voert. Of de EO nu zelf programma's maakt of die aankoopt. Men gaat daarbij, zoals elke omroep, uit van zijn identiteit. De omroep heeft de aflevering over mens-apen niet aangekocht, omdat daarin een visie werd verwoord die strijdig is met de ideeën van de EO-achterban over de schepping, aldus Hagort. De BBC was volgens hem op de hoogte dat de EO de teksten zou aanpassen. Veel media schreven over deze censuur, van Trouw tot Geen Stijl. De Volkskrant berichtte over een brief die Sir David had geschreven aan twee Nederlandse biologen. Zij hadden de BBC gevraagd om omroepen te verbieden om passages aan te passen in natuurdocumentaires. Sir David vond het spijtig en had contact opgenomen met de BBC. Hij schreef dat het verboden zou moeten worden om programma's fundamenteel te wijzigen. De EO lijkt het nu niet meer te doen, dat censureren. Maar een uitgebreide analyse blijft uit. U hoort
hoorde een item gemaakt door onze redacteuren Frederik en Marijn. Ja, we zaten hier een beetje te gniffelen natuurlijk. Maar wat interessant is aan dit voorbeeld is dat de EO blijkbaar een bepaald effect vreest van deze natuurdocumentaires. Namelijk dat mensen geïnformeerd raken over de evolutietheorie en zich dan misschien wel zouden kunnen afkeren van dat geloof. Ik denk dat het doel van de EO is natuurlijk om een soort viering te hebben van de schepping van God. Je ziet dat vanaf de jaren 70 al die jaren de EO veel van dit soort natuurdocumentaires heeft uitgezonden. Maar als je een viering wil hebben van de schepping, ja, dan kan je niet tegelijkertijd zeggen dat het ook door evolutietheorie is gekomen. Ja, dat kan dus prima. Zijn genoeg christenen die dat wel vinden? Ja, nou, in de opvattingen van deze evangelische beweging. Ja. Dus ja, in die zin is het niet zo vreemd dat ze dat eruit halen. Dus ze hebben een beoogd effect. Ja. Dus dat was het bruggetje wat ik wilde maken. Naar de vraag van wat doen dit soort natuurdocumentaires nou? We hebben nu Our Planet natuurlijk. De nieuwe Netflix documentaire reeks ook met David Attenborough. En ik vind het een soort porno. Ik kijk ernaar en dan ben ik blij als de ijsbeertjes komen. Maar alles is mooi. En vooral mijn mooie 4K kleuren tv springt dat er echt uit. Deze reeks, anders dan die vorige reeks die hij heeft gemaakt, daar legt Attenborough nu heel erg de nadruk op klimaatverandering. Dus hij zegt eigenlijk bij alle diertjes die je ziet, nu zijn het er nog veel, maar straks worden het er minder. Of eerst waren het er heel veel, dan zijn er nu al weinig. En dit gaat dood en dat sterft af. Ja. Doet dat ook iets? Want ik kijk ernaar en ik denk, wow, zielig. En dat is het. Ja, wat het met je doet. Nou, ik denk wel, natuurlijk. Eigenlijk zijn die documentaires altijd vrij informerend. Eigenlijk een beetje een tikkeltje saai. Er zit ook niet echt een hele duidelijke ontwikkeling of plot in natuurlijk. Het is soms zelfs grappig. Met de André van Duin voice-over. Of ik ken iemand die het kijkt, omdat het zo kalmerend is, bijvoorbeeld. Maar dit is eigenlijk de eerste keer dat er zo'n hele sterke urgentie wordt. Je wordt een beetje bij de keel gegrepen van en het gaat niet goed. Maar tegelijkertijd, wat ik me dan wel afvraag, dat het niet goed gaat, is eigenlijk al alom bekend natuurlijk. En volgens mij zou de discussie of zijn documentaire veel meer moeten gaan over wat kunnen we eraan doen. Ja. Want op hoofdlijnen is volgens mij iedereen het wel mee eens. De natuur is prachtig en we moeten hier iets aan doen. Ja, en hij gaat kapot. Vincent, wat denk jij dat die documentaires doen? Ja, het is een apocalyptisch narratief dat we eigenlijk natuurlijk al heel lang kennen. Hè. Leuke aflevering gemaakt over de apocalyps. En dat zie je in natuurdocumentaires al veel eerder natuurlijk. We kennen allemaal inmiddels wel de afbrokkelende ijsbergen. Weet je wel, de grote kolossen die naar het water vallen. Of zielige ijsbeertjes die geen plek meer vinden. Dat kennen we ook vanuit een Bijbelse traditie. Je laat de schoonheid van de schepping zien en daarna laat je zien dat we ten onder gaan daaraan. Of tenminste dat er ontwikkelingen zijn waar dat we kwijtraken. Dus ja, het is helemaal geen twijfel over mogelijk wat het beoogd effect hiervan is. Ja. Kijk eens wat we kwijtraken als we nu niet iets gaan doen. Maar dit is wel, Our Planet is wel een keerpunt, toch? Dit is wel de eerste keer dat het zo expliciet gedaan wordt. Ja, er zit al vaker wel natuurlijk een link in van, hè, dit moeten we beschermen. Maar dit keer is het natuurlijk, bij wijze van om de zin, wordt het punt gemaakt. Ja. Maar je moet natuurlijk oppassen dat het niet een soort van stereotype beelden op zich worden. Hè? De instortende ijzerrots. Nou, dat vind ik dus met die ijsberen. Want het echt serieus. Ik bedoel, altijd als het ergens over klimaatverandering gaat, zie je zo'n hele dunne ijsbeer. Ja, of alleen op een ijsschots dobbelen. Ja, precies. Maar het is goed dat dat het een soort van urgentie uitdrukt. Maar op die manier wordt het ook misschien een beetje plat soms, heb ik het idee. En ik zou dan eigenlijk ook willen uitdagen, deze programmamakers, van oké, wat is nu, doe ook de volgende stap. Wat gaan we hier aan doen? Ja, maar ik heb ook, als ik het kijk, dan denk ik, nou, maar er zijn nu nog steeds heel veel. Kijk, dit ziet er toch nog prachtig uit. En dat het juist ook bij mij geen urgentie geeft. Ja. Je voelt dan niet. De realiteit wordt gefilmd. Ja. Het is niet dat er voor- en naplaatjes getoond worden. Maar het heeft er misschien ook mee te maken. Omdat ik het zo pornografisch vind. Weet je, die enorme rijkheid spat van het scherm af. Precies, dat is een interessant punt ook. Want de documentaires zijn er vaak eigenlijk te mooi voor woorden. En dat je denkt, hoe hebben ze dit ooit kunnen filmen? Precies, ja. En daardoor wordt het bijna ook weer wat te abstract. Dat je denkt, wow, dit is gewoon, ik kijk dit gewoon vanaf mijn bank. En dit is
ver van bachelor. Terwijl natuur is eigenlijk ook heel erg om ons heen. Ja. En misschien ontbreekt het ook wel aan een concreet handelingsperspectief voor mensen. Van, hey, wat is natuur in mijn buurt? Wat kan ik hier zelf mee? Of... Ja, nou, dat gevoel bekruipt mij ook wel eens. Want het zijn beelden van die ik nooit in het echt zal zien. Want ik ga niet 2 jaar lang in een of ander hutje ergens zitten wachten totdat ik dat te zien krijg. We hebben het op beeld, dus we raken het dieper kwijt. Dus ja, het is zo ver weg eigenlijk. Het is hele ver weg natuur. Ja, terwijl klimaatverandering natuurlijk ook hele andere effecten heeft, wat ons daadwerkelijk dagelijks zal gaan raken. En misschien wel precies die groepen in de samenleving die daar het slechtst op voorbereid zijn, of de minste mogelijkheden hebben om daar wat aan te doen. Ja. Als dat het verhaal zou moeten zijn over klimaatverandering, dan zou ik dat veel... Ik wil hier graag weer het antropocentrisch perspectief inbrengen. Daar zou het over moeten gaan. Leg het antropoceen even uit voor de luisteraar die niet Latour leest? Dat een dode ijsbeer, dat vind ik op zich... Weet je wel, ik heb in mijn hele leven, denk ik, 5 ijsberen gezien. In een dierentuin. Oh. Nog nooit in het echt. Dus je ontneemt mij niks op het moment dat er geen ijsberen meer op de Noordpool... Noordpool is Noordpool, ijsberen, zijn. ik ben zo onthecht van de natuur. Maar ik kan wel heel goed begrijpen hoe overstromingen werken. Ik kan wel begrijpen hoe veel te heftige tropische stormen werken. Ja. Als je gewoon mensen ziet, mijn soortgenoten, die daaronder lijden. Maar dat is ook heel duidelijk in het nieuws. Hè? Dus we gaan even laten die natuurdocumentaires achter ons. Pas geleden nog, het verlies aan biodiversiteit. De bijen, je noemde ze al even. Gaat heel erg veel over de bijen. 6 mei, NOS. Krimpende biodiversiteit bedreigt menselijk leven, waarschuwt onderzoek. Zelfde dag, NRC kopt. Natuur gaat wereldwijd ongekend snel achteruit. Allemaal naar aanleiding van het verschijnen van een rapport van het IPBES. Zeg je dat zo? Ja. Zeg je IPBES? Ik zeg IPBES. Ja, IPBES. Ja, wat staat er in dat rapport, Wim? Ja, het IPBES is eigenlijk een beetje het IPCC... Van de biodiversiteit, zou je kunnen zeggen. Het staat voor het Intergovernementeel Platform voor Biodiversiteit en Ecosysteemdiensten. En zij is eigenlijk een grote studie. Ecosysteemdiensten. Ja. Ecosysteemdiensten. Ja. Wat zijn ecosysteemdiensten? Dat zijn bijvoorbeeld dat bepaalde plantensoorten, en daar komen insecten op af, en die zorgen dan voor een natuurlijke gewas. Ja, dat is de bescherming, sorry. Oké, ja. Dus in plaats van pesticiden kun je met een bloemrijke akkerrand bijvoorbeeld daar... Ja. Laat je het de natuur doen eigenlijk. Maar ze hebben dus onderzoek gedaan in 50 landen, door 150 experts. Het is dus een commissie van de Verenigde Naties. En daar signaleren ze eigenlijk echt dat er van de 8 miljoen soorten die er nu op de aarde zijn, dat er nu al ruim 1 miljoen met uitsterven bedreigd wordt. En als het zo door... Ja, we zitten dus echt in die 6e fase van de massa-extinctie, wordt dat dan genoemd. Wat waren de eerste 5 dan? Dat is volgens mij de... even kijken, de... De dinosaurussen? Ja, precies. En bij de inslag van de meteoriet. Ja. En voor de andere 3 durf ik maar... En dan nog een paar. Nee, oké, maar dat is een soort 6e apocalyptische wending die we... Het antropoceen. Ja. Dus massale sterfte door toedoen van de mens. En dit is ook eigenlijk in lijn met de eerdere studie. Dat was eigenlijk misschien wel de alarmerendste studie van de Radboud Universiteit. Jouw universiteit? Waar onderzoekers, maar ook met Duitse en Britse onderzoekers samen... hadden gesignaleerd dat er 75% insectenafname was in de laatste 30 jaar. Wat ongelooflijk veel is. Veel. Ja. Ja, en insecten zijn echt van essentieel belang. Denk aan het bodemleven, de bestuiving enzovoort. Dat zijn een beetje onze kleine werkende mannetjes die dat allemaal draaiende houden, zeg maar. Dus in die zin is dat 75% achteruitgang natuurlijk enorm. En is het wat dat betreft echt wel 5 voor 12. Ja. Maar wat ik heel frappant vind aan de discussie die er nu gevoerd wordt, en het gaat me helemaal niet over de extreme in het debat, dat er dit soort mededelingen, die hoor ik al 30 jaar. Ja. Het gaat heel slecht, de opwarming, minder biodiversiteit of bepaalde soorten sterven uit. Maar er lijkt niet een soort momentum te zijn waarin er een soort... En nu moet dat echt anders. Heb je een idee hoe dat kan? Als je zegt 75% van de minder insecten, denk ik, nou, minder muggen kan ik mee leven. Maar dit moet... Waarom merk ik daar zo weinig van? Laat ik die vraag stellen.
Ja, dat is... Maar merk je daar weinig van? Want ik het merk... is voortdurend in het nieuws. Nee, maar in mijn dagelijks leven... de producten worden niet duurder die ik eet die daar afhankelijk van zijn. Ja. Een potje honing kan ik nog steeds krijgen, om maar even banaal te zeggen. Ja. Dus het raakt mij niet in mijn dagelijks... Je ziet geen gevolgen, daadwerkelijk gevolgen ervan. Nee, en wat ik wel even nog wil aanvullen inderdaad... Want het is inderdaad, het is al heel lang bekend. Volgens mij, de Club van Rome was in 1972, had het al ook al over. Ja, het is net zoiets als vergrijzing en het lerarentekort. Toch, het gebeurt niet. Wat wel goed is, denk ik, het momentum neemt wel toe. Het is nu inderdaad met die klimaat- of biodiversiteit. Het staat in alle kranten, stond het vorige week maandag. Het was ook bij de verkiezingen, was bijvoorbeeld klimaat in één keer een enorm thema. En dus het wordt wel meer mainstream, zeg maar. Het debat wordt wel breder. Alle reclames gaan ook over duurzaamheid, wat het dan ook mag zijn. Maar jouw vraag ging over... Nou ja, het blijft een abstract gegeven. Net zoals dat in de jaren... Maar is het niet, Vincent, met wat ik dus net zei? Dus de vergrijzing, toen ik op school weet je, van die bevolkingspyramides kreeg bij aardrijkskunde, toen kon ik al zien, dat wordt een probleem. Ja. En niemand deed daar wat aan, aan die vermaledijde babyboomers. Hetzelfde is met het lerarentekort. Jarenlang is daarvoor gewaarschuwd. En nu is het zover en iedereen zit in zo... Oh, het is al een lerarentekort. Ja. Dus we zijn ook gewoon heel slecht. We zijn heel goed in het signaleren van dingen. En vervolgens heel slecht om er iets aan te doen. En ik denk dat het hier ook zo is. Dus op een gegeven moment dan zeggen we... Oh ja, de bijen die sterven uit. Er werd de hele tijd gezegd... Oh, nu zijn ze er inderdaad... Hey, je hebt geen honing meer in Albert Heijn. Ja, als ik dat had, ja, je wist het. Ja, want het simpelste voorbeeld waar je het wel in het dagelijks leven kunt zien is, wat vaak gebruikt wordt, is ook dat je voorheen als je met de auto ging rijden, had je na een uur rijden, dan zat de hele motorkap onder, de insecten enzovoort, de vliegende insecten. En nu is dat veel minder bijvoorbeeld. Dat heeft nog geen impact natuurlijk. Vincent heeft nog niet zo'n rijbewijs. Maar dat is wel natuurlijk een signaal. Ik zie nog geen nadeel. Nee, precies, maar, dat bedoel ik. Maar er komt een punt en de natuur is heel veerkrachtig. De natuur kan echt veel hebben, maar op een gegeven moment ga je over een soort grens heen. En dan ga je het merken. Wat is ook de uitspraak van, volgens mij Obama was het, wij zijn de eerste generatie die de gevolgen gaan merken straks. Ja. En wij zijn ook de laatste die wat aan kunnen doen. Ja. Ik bedoel, iedereen weet ook dat de zeespiegel aan het stijgen is. Maar ondervind je daar nu dagelijks iets van? Nou, volgens mij nog niet. Maar als we nu niks doen, ga je het straks wel merken en dan zijn we te laat. Dat is een beetje, en dat is ook het probleem. We zijn als mens misschien ook niet, dat stond van de week in de krant, dat was een artikel van Robert Gifford, dat wij misschien als mens toch nog wat te veel... echt op die korte termijn denken. Niet in staat zijn om voor die toekomst, over 30, 50 jaar, ingrijpende beslissingen nu te maken. Gewoon omdat we het misschien nog niet zien. Ja. Ja, als het nou gaat over die oplossingen. Ja. Wat kunnen we doen? Wat is er überhaupt mogelijk? Nou, het lastige is natuurlijk bij dit verhaal, het heeft te maken met wat je zelf kunt doen. Maar mensen hebben ook het gevoel van, ja, wat kan ik daar zelf nou aan bijdragen? Wat helpt het als ik nu zelf dan bijen ga of minder vlees? En tegelijkertijd het systeem als geheel moet om. Maar je kunt ook niet in één keer dat hele systeem veranderen. Dus we zullen dat toch een beetje in een wisselwerking, de interactie tussen mens en natuur, maar ook tussen allerlei actoren, zullen we dat systeem wat we de afgelopen jaren opgebouwd hebben, zorgvuldig, alles is ook helemaal geïnstitutionaliseerd in die zin, vast, zullen we toch weer moeten losweken op een manier en te zeggen, ja, we moeten dit toch bijsturen. En de vraag is of dat lukt, of dat op tijd lukt. Nou, ik wil daar maar hard voor maken van, we gaan daar echt ons best voor. Ja, dit gaat ons lukken, maar dan moeten we wel eindelijk dat punt van samenwerking beter onder de loep gaan nemen, denk ik. Ja, nou gaat het wel... Ik volg dat ook, al die discussies. Ik las laatst weer over de New Green Deal, weet je wel, in de Verenigde Staten. Dat is keihard afgeserveerd, maar het blijft hangen. Ik wil blijven terugkomen in de gesprekken die erover zijn, om een soort groot plan te hebben. Ja. Nou, we hebben Kyoto natuurlijk gehad, Parijs daarna, waarin het zou een buitengewoon menselijke prestatie van de mensheid zijn. En dat is wat er nodig is om de offers te leveren van degene die eigenlijk de meeste macht hebben. Je vraagt eigenlijk aan de meest machtige in de samenleving om een opoffering te doen. Kun je dat iets specificeren? Nou ja, het zijn met name natuurlijk de mensen die in de industriële landen wonen met het meeste geld, die een stap terug moeten doen. Als je kijkt naar landen waarin het welvaartsniveau wat lager is, die zijn buitengewoon milieutechnisch eigenlijk heel goed bezig. Niet uit overtuiging, maar uit schaarste. Dat is echt een heel raar verhaal. Wat? Juist als je het heel goed hebt, is het makkelijker om iets op te geven.
Nou, dat denk ik dus niet. Dat is al iets. Als je kijkt bijvoorbeeld naar de voedselindustrie, dan zie je dat het voor jou en mij, wij kunnen bij de markt met een kuub boodschappen doen. Ja. Wij kunnen beslissen om met de trein naar Berlijn te gaan in plaats van te gaan vliegen, omdat de trein veel duurder is en veel meer tijd kost. En juist mensen die de luxe hebben, die kunnen duurzaam leven. Maar inleveren is wel moeilijker dan iets vanaf het begin af aan, of krijgen bijvoorbeeld. Dat is ook onderzocht. Ja. Dat is natuurlijk wel lastig. Systeem veranderen is altijd lastig. Maar ik ben het wel in die zin met je eens. Wij zijn althans het groot deel van Nederland is hier bewust van. We hebben ook echt wel de middelen om hier wat aan te doen. Dus ik voel me dan ook zeer verantwoordelijk. Wij hebben ook heel veel van onze rijkdom daaraan te danken dat we dit allemaal met de planeet hebben gedaan. Het voelt ook heel tegen natuurlijk dat met de welvaart die na de Tweede Wereldoorlog is gekomen, dat elke generatie het qua welvaart beter heeft, om dit soort abstracte redenen een stap terug te moeten doen en zeggen van, goh, we gaan andere keuzes maken waardoor we qua welvaart misschien een stapje terug moeten doen. Maar ik vind dat veel meer een probleem is voor de Tweede Wereld, om het zo maar even zo te zeggen, dan voor ons. Dus wij hebben die enorme rijkdom beleefd. Als je kijkt naar Amsterdam, weet je, er was een tijd dat iedereen een auto wilde hebben en die ook voor de deur wilde kunnen parkeren. En nu kijken we ernaar en denken, dat is volslagen achterhaald. Ja. En het is juist een teken van vooruitgang als we hier met z'n allen fietsen. Maar het gaat juist om landen als Mexico, Brazilië, China, waar de ontwikkeling is, waar mensen eerst nog maar één keer in de week vlees aten en nu dat in ieder geval naar 4-5 keer willen. Wij hebben al heel lang op dat punt gezeten van 7 dagen in de week vlees. En wij kunnen dan ook een stap verder gaan daarin en dat gaan matigen. Dus ik vind het heel gek om te zeggen dat juist van degene die het meest hebben het moeilijkste is. Even naar die media weer, want zie je eigenlijk oplossingen in de media? Dus wat Vincent noemde, die New Green Deal van, hoe heet ze ook weer? Octasio Cortez, AOC. Daar hoor je wel wat over, maar hoor je hier, wat als het dan gaat over dat verlies aan biodiversiteit, staat er dan ook een stukje bij van, dit kunnen we doen? Ja, of dit moet er gedaan precies, worden? Precies, dat is het lastige. Hè? Ook als je kijkt naar heel veel stukjes over, je moet korter douchen en je moet minder vlees eten en je mag eigenlijk niet vliegen. Ja, dat is op het vlak van de consument. Wel, ik denk, maar die boeren die moeten wat doen aan die bijen. Ja, dat is natuurlijk het hele ingewikkeld. Ook het IBES roept op tot transformative change. Hè? Het hele sociaal-economische... Ah, transformative change. Moet helemaal om. Maar dat is natuurlijk, als je daarmee bij de burger aankomt, die denkt, wat bedoel je? En wat moet ik dan doen? Wat kan ik dan bijdragen? Dat is natuurlijk heel abstract. En dat maakt het ook wel een tikkeltje lastig. Ja. Maar er zijn wel de laatste tijd veel initiatieven ook. Bijvoorbeeld het actieplan Natuur-inclusieve landbouw, wat door de Gelders Natuur- en Milieufederatie bijvoorbeeld is bedacht. Daar wordt nu aan gewerkt. En onlangs is weer een deltaplan biodiversiteitsherstel gelanceerd. Dus dat zijn wel initiatieven waarbij ze zeggen, dit systeem gaan wij ook, dus niet alleen de burger moet iets anders doen, maar wij willen dit ook proberen zodanig te sturen dat het de goede kant op gaat. De goede even tussen aandacht. Maar en daar wordt bijvoorbeeld gezocht naar hoe kunnen we in plaats van dat boeren tegenover natuurbeschermers staan, hoe kunnen we natuur een soort van inbedden in de landbouw. Dat veel meer in harmonie is met elkaar in plaats van dat het een soort van ook wel gecreëerde tegenstellingen zijn natuurlijk. Mm-hmm. Dus dat zijn wel initiatieven die ook recentelijk veel in de media zijn geweest. Als je het hebt over anders dan burgers. Ja. Is er in het debat een verschil tussen... Kijk, je hebt de klimaatverandering. Ja. Daar gaan we niet over discussiëren of het zo is. Dat is zo. Maar je hebt ook gewoon gebruik van pesticiden. Dat heeft niet zoveel te maken met klimaatverandering. Ja. Nou ja, misschien gebruik je bepaalde pesticiden in relatie tot... Zou het mogelijk zijn om het debat daar waar de quick wins zitten los te maken van het debat over klimaatverandering? Jawel, dat gebeurt wel hoor. Ik denk dat zie ik in mijn eigen onderzoek wel. Klimaatverandering is misschien de paraplu waar het allemaal onder valt. Maar als je het hebt over wat kunnen we doen voor de weidevogels in Hamsterland of in de Ooipolder, jullie wel bekend. Dan kun je het veel concreter hebben over pesticiden. Maar ook ik ben wel van mening, dat is niet zo'n quick win zoals je dat net formuleert. Het vraagt echt een andere attitude eigenlijk van de boeren. En dat moet ook mogelijk zijn in verdienmodellen. De huidige structuur, in de huidige structuur is dat eigenlijk gewoon ondenkbaar nog. Ja, dan moet je het echt hebben van idealistische boeren die daar mee gaan pionieren. Maar eigenlijk het hele systeem moet dus
aan zich om. Daar gaan we zo nog over verder praten. Mijn naam is Matthijs Schouten. Ik ben ecoloog en filosoof. Tot voor kort was ik hoogleraar ecologie en natuurbeheer aan de Universiteit van Wageningen. Daar ben ik nu met pensioen gegaan. Maar ik ben nog steeds hoogleraar natuur- en landschapsbescherming aan de Universiteiten van Cork en Galway in Ierland. En verder ben ik strateeg bij Staatsbosbeheer. Als je het hebt over de rol van natuur in media in de breedste zin, dan zijn er verschillende domeinen, denk ik, waar je mee bezig kan houden. Wat mij erg interesseert, als je het nu hebt over popcultuur en over populaire programma's, dan valt mij op dat natuur vaak een hele mooie achtergrond vormt. Natuur heel vaak als decor gebruikt wordt in allerlei mooie televisieseries, overigens ook in allerlei games, want daar is natuur ook volop aanwezig. Dus zo speelt natuur een rol. Maar er is natuurlijk ook een publiek debat over natuur, dat af en toe weer eens heftig oplaait. In de tijden dat er crisis zijn in de Oostvaardersplassen, op een minst een ontzettend sterk debat over het kappen van bomen. En dat zie je dus in alle kranten terug, daar zie je dan eens allerlei televisieprogramma's over terug. Dus in die zin zijn er verschillende, ik zal maar zeggen, lijnen en dimensies waarin natuur in de media optreedt. Dus het actuele publieke debat als achtergrond in allerlei mooie films en series en games. Wat ik denk dat belangrijk is, in dit licht even voor ogen te houden, is dat natuur, en dat gaat voor de media, maar dat gaat ook voor het politieke en publieke debat, een domein is waar we het dan soms over hebben. En we hebben het er vooral over als er ineens weer berichtgeving komt over gestermde dieren in de Oostvaardersplas, of te veel bomen die gekapt worden, of zoals nu soorten die dreigen uitsterven, dan is het even erg hot. En daarna gaan we ook weer over tot orde van de dag. En dat heeft te maken met het feit dat we natuur eigenlijk een beetje, ik zou bijna willen zeggen, als een soort luxe domein zijn gaan zien. Hè? Kijk, als we geld over hebben, dan doen we iets voor natuur. Als er ergens een probleem is in het natuurgebied, dan moeten we daar iets aan doen. En dan is dat even hot. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we ons gaan realiseren als samenleving dat natuur aan de basis ligt van menselijk welzijn. Je kent die beroemde Maslow-pyramide. Je moet eerst je dagelijkse behoeften vervuld hebben. En dan uiteindelijk kom je toe aan culturele zaken. En we zijn natuur een beetje gaan stoppen aan de top van die piramide. Dat is dan, als alles verder klopt, dan gaan we lekker natuurreservaten stichten, recreëren. Mag dan ook, als we daar geld voor over hebben. Het punt is dat je dat eigenlijk moet omdraaien. Ons welzijn is afhankelijk van die natuur. En van het welzijn van de natuur. En daar zou eigenlijk het debat over moeten gaan. Niet even wat je dan in een partijprogramma lekker weer inschrijft, omdat je nog wat zieltjes wil winnen. Wij moeten met z'n allen praten over onze toekomst, een duurzame toekomst, die uiteindelijk gefundeerd is op het welzijn van deze planeet. Waarop moeten we stellen dat in de westerse traditie natuur langzaam maar zeker, dat ligt een heel proces achter, maar langzaam maar zeker geworden is tot, je zou kunnen zeggen, een gebruiksobject. En wij gaan er eigenlijk vanzelfsprekend van uit in onze samenleving natuur van en voor ons is. Dat heeft een aantal redenen. Dat is begonnen in het klassieke denken, waarin het idee ontstond dat de natuur er was ten behoeve van de mensen. Het is door het christendom overgenomen en uiteindelijk zijn we gaan denken, nou, het is er van en voor ons en we kunnen het vrijelijk gebruiken. Hè? Daarmee werd natuur een soort gebruiksobject. Dat is in andere culturen veel minder aan de hand geweest. Je sprak over de islam. In de islam wordt de natuur gezien als een uiting van Allah's grootheid en ook als uiteindelijk het eigendom van Allah, waar wij voorzichtig als mensen voorzichtig mee moeten omgaan. In Oosterse culturen is het heel fascinerend te zien dat uiteindelijk het domein van betrokkenheid en verantwoordelijkheid en van zorg verder gaat dan alleen de mens. Het punt is uiteindelijk, komt het denk ik in diepste zin neer op de vraag, wie denken wij dat wij zijn? Wie denken wij dat wij als mensen zijn op deze aarde? En daar hebben natuurlijk allerlei verschillende traditie, verschillende culturen, verschillende antwoorden op gegeven. Maar het punt is, zolang wij vinden en blijven vinden dat wij centraal zijn op deze planeet, dat die planeet er eigenlijk van en voor ons is, en het gaat er wel een beetje fout met die planeet door ons handelen, maar dat gaan we dan wel weer technologisch oplossen, zodat het uiteindelijk toch wel weer goed voor ons gaat. Dat is volgens mij een weg die niet tot een werkelijk duurzame toekomst zal leiden. Omdat we daar een voortdurende houding blijven aannemen dat het van en voor ons is. Hè?
Ik denk dat wanneer we er niet in zullen slagen ons te voegen in het ecosysteem aarde en ons deel te voelen van een groter geheel, en dus een zekere, ik zou bijna wel zeggen, een zekere nederigheid te betrachten, ons niet alles toe te eigen, we geen duurzame toekomst zullen ontwikkelen. En het is fantastisch dat we techniek ontwikkelen, het is fantastisch dat we denken over technologische oplossingen, maar zolang die niet voortkomen uit het gevoel dat we een duurzame toekomst willen creëren voor de mensheid en voor wat er verder op deze planeet leeft, denk ik dat het uiteindelijk niet leidt tot wat we zouden willen bereiken. Dus het heeft, op het moment vind ik dat de crisis waar we het over hebben, zijn in diepste zin ook een crisis van de geest of van de ziel, zou je kunnen zeggen. Hè? En hebben uiteindelijk dwingen ons, vind ik, stil te staan ons af te vragen. Wie denken we dat we zijn? En wat zullen we moeten worden als mensheid om met alles wat leeft op deze planeet een toekomst te hebben? Dit interview werd gemaakt door onze redacteur Soner. Denk je, wauw, dat lijkt me ook leuk om zulke interessante mensen te interviewen en dat het dan uitgezonden wordt en dat mensen er naar luisteren? Stuur een brief. Stuur een brief, meld je aan. Ja, we zijn altijd op zoek naar vrijwilligers. Dus ben je student en lijkt dat je leuk? Kijk op onze website ondermediadoktoren.nl. Kom bij de mediadoktoren. Wij zaten hier driftig te schrijven. En je zat ook een beetje te glimmen, Wim. Wat vond je ervan? Wat heb je genoteerd? Nou, ik vond echt dat hij heel knap hoe hij in zo'n korte tijd zo'n mooi filosofisch perspectief schetst. En inderdaad ons ook voor die uitdaging stelt van wie zijn wij en wat willen we zijn. En ik vond het heel mooi dat hij ook aanhaakte bij het punt, hè, de natuur als basis. We zijn dus afhankelijk ook. Hè? Dat gaat heel veel over afhankelijkheden. We zijn afhankelijk natuurlijk van elkaar, van jezelf. Maar ook heel erg van de natuur. Dus de natuur als basisvoorwaarde vond ik mooi. En ook dat hij daar dan in aanstipte, we moeten misschien ook wel overwegen van, misschien moeten we weer binnen bepaalde limits leven of zo. Misschien zijn we nu eindeloos gegroeid. Ja. Althans, en misschien, ja, hoe gaan we nou op een bewuste manier om met de aarde en wat is onze plek daarin? En verfrissend perspectief, denk ik, uit andere culturen. Vindt het, hij hekelde een beetje jouw positie waarmee je begon? Ik moet eigenlijk een soort bekentenis doen. Ik denk in een... En je werkte ooit ergens? Nee. Ik denk dat misschien wat meer mensen dat hebben, dat ik toch denk in een soort tegenstelling. Namelijk tussen de stad en de natuur. Of de cultuur en dat wat daar buiten is. Mm-hmm. Tussen dat wat door mensenhanden gemaakt wordt en dat wat ergens toch op een wat primitiviteit plaatsvindt, waar bloemetjes en bijsjes allemaal dingen gebeuren. Waar ik mij schaar tot degene die eigenlijk het geestelijk leven leiden in de stad. De eeuwse denkbeelden zijn dit. Waarin ik elke keer weer schrik als ik een koe zie. Wat zijn die toch groot? En dat ook elke keer met plezier vertel. Dat ik denk, nou, als een koe zo groot is, dan mag je best een hamburger eten. Want er gaan er heel veel uit. Dat ik dit soort denkbeelden ook een beetje cultiveer in mezelf. Over dat er een tegenstelling is. Weet je, je kan kiezen voor het grote stedelijke leven. Wat gaat over de geest. En waar het gaat over het denken. En waarin wij geen vieze handen maken. Ja. En aan de andere kant is er dan heb je het over een bloemenrandje. Dat daar bijtjes dingen op natuurlijke dingen kunnen doen. Betrap ik me erop dat ik ook denk, ja, dat is voor andersoortige mensen die zich daarmee bezighouden. Terwijl ik ook weet dat het leven in de stad, om het zomaar eens hebben, er echt niet leuker op wordt. Zeker niet beter als daar gewoon heftige overstromingen plaatsvinden. Wist je dat er bijenkorven staan op de stad Schouwburg? Ja, over de tegenstelling natuur en cultuur gesproken. Ik ken iemand die doet onderzoek naar hitte in de stad. En dat zelfs al in Amsterdam er al nagedacht wordt over hoe moeten we omgaan met hitte in de stad. Terwijl wij toch uit het koude kikkerlandje komen. Ja. Kortom, ik kan wel denken dat er een soort tegenstelling is waarin natuur een keuze is. Vergelijkbaar naar het bos gaan met naar de Efteling gaan. Het is iets wat leuk is om te doen als je er ook wat te drinken bij krijgt, zoals ik zei. Maar misschien is alles is leuk beeld als je er te drinken bij krijgt. Nee, maar ons beeld van de natuur als een soort keuze, iets wat leuk is om te hebben, zit hem ook heel erg in de representatie in de media, denk ik. En ook zo'n Edinburgh, wat dan ook. Ja. Dat het als een, het heeft een aantal uiterlijke kenmerken. Kijk eens hoe raar, hoe vreemd, een gek vogeltje, mooie kleuren.
maar veel te weinig vanuit een ecosysteemgedachte. Eigenlijk is het klimaatgedachte. Wil Wim meerdere dingen zeggen, dan ga ik straks wel... Ik vond het heel grappig dat je noemde inderdaad die tegenstellingen, want ik denk dat het daar ook heel erg in zit. En die tegenstelling wordt inderdaad misschien door media ook wel gecultiveerd. Hè? Het is altijd de boer ten opzichte van de landbouw of stad versus land. Maar ik denk dat je door te denken in zulke dichotomieën heel veel ruis mist, heel veel... Ja, de 50 tinten groen, zullen we maar even noemen. Want er is, als je niet in die tegenstelling... Dat had je vast al eerder bedacht, 50 tinten nee, groen. Nee. Komt er niet uit. Oké. Goeie titel. Maar dan als je niet denkt in... Maar als je op zoek gaat naar hybride vormen, dan zijn er een keer veel meer kansen. Dan is de wereld niet zwart-wit of goed-slecht of natuur of steen, bij wijze van. Baksteen. Maar dan zijn er een keer meer mogelijkheden. Dus in die zin zit er misschien wel een kans, ook voor media, om juist dat soort... Ja, geïnstitutionaliseerd of misschien wel ook wel doorgegeven patronen van tegenstellingen juist te doorbreken. Wat ik zat te bedenken, wat heel raar is, is we weten wat ecosystemen zijn, maar die bevinden zich altijd een beetje soort buiten ons. Ja. Dus dan gaat het over de jungle en dan wordt een ecosysteem in de jungle besproken en over hoe prachtig dat werkt. Ja. En de mens is alleen maar iets dat ecosystemen kapot maakt, waarachter misschien wel hetzelfde idee zit als... het idee van de natuur, want dat is nog steeds, natuur is er voor ons. Dus de natuur is er ook voor ons om kapot te maken. En dat het nooit gaat over de mens als onderdeel van een ecosysteem. Nee, precies. En dat is we staan er altijd boven. Ja, dat is een hele, hele leuke analyse, denk ik. Want ik probeer in het begin ook een beetje daar ook... dat biocentrisch, dat je dus mens en plant en dier, zeg maar naast elkaar... Dat klinkt heel zweverig, alsof ze in harmonie met elkaar leven. Maar ja, ik denk dat er wel... Dat is wel, denk ik, een verfrissend perspectief misschien op... hoe we met de natuur ook zouden moeten kunnen omgaan. Ja. Als het dan daarover gaat, hè, en we gaan nou even verder een beetje ook over dat rapport van het IPBES en die kwestie rondom biodiversiteit. Je noemde net al een aantal actoren die daar een rol bij kunnen spelen. Boeren, natuurbeschermers, waterschappen, overheden. Ja. Mis ik mensen, boswachters. Burgers? Burgers. Dat is natuurlijk niet te vergeten. Ja. Wat doen die op dit moment? Hoe praten ze op dit moment met elkaar? Er zijn natuurlijk altijd in ons polderland al heel veel gesprekken, interacties met elkaar natuurlijk. Wat je misschien wel kunt zien op dit moment is dat die gesprekken soms langs elkaar heen gaan en dat de tegenstellingen die er misschien zijn juist versterkt worden. De boer is altijd de slechterik. Dat vind ik sowieso. Ja, bijvoorbeeld. Maar kijk, het is ook misschien wat wel typisch is dat er wordt veel over elkaar gesproken, misschien ook in dit soort debatten. Hè? Maar die mensen hebben misschien daadwerkelijk niet zo heel veel interactie eigenlijk met elkaar. Daardoor praat je in abstracties over. Dus als jij zegt, Vincent, ik ben een boer, dan weet ik al meteen, oh, dus jij bent zus en zo. Ik vul dat al helemaal in mijn hoofd. En jij bent een natuurbeschermer, dan denk ik, oh, dat is zo'n geitenwolle sokken type. En die zal wel allemaal... dure plannen hebben. Ik voel me bijna beledigd als je het zegt ook. Ja, ja precies. Dat ik een ongecultiveerd type ook ben. Ja, dat maar, natuurlijk onzin is. Ja. Dat je eigenlijk al heel snel heel veel beelden van elkaar hebt. Zonder dat je nou daadwerkelijk echt met elkaar in gesprek gaat. Of in gesprek bent geweest over... wat is hier nu aan de hand in ons landschap? In ons gedeelde landschap? En hoe ga jij daarmee om? Hoe kijk jij daar tegenaan? Wat is jouw standpunt? Dus die breuklijnen die er zijn, die worden eerder in gesprekken versterkt op dit moment dan dat ze leiden tot een soort integratieve oplossing. Maar worden ze ook bij elkaar aan tafel gezet? Er gaan talkshows hierover. Ja, nou dat gebeurt nu steeds meer en daar ben ik heel erg blij om, want dat is natuurlijk allemaal heel interessant studiemateriaal. Maar of het constructief is? Of het altijd constructief is. Maar het hoeft natuurlijk niet... Want juist talkshows die hebben baat bij oppositie. Ja, en soms is het ook heel goed. Ik ben echt niet, je moet niet alleen maar overal de welbekende dialoog willen inproppen. Mm-hmm. Het is ook soms goed om die verschillen duidelijk... Het mag ook wel even knetteren natuurlijk. Maar wat wel leuk is, je krijgt steeds meer bij talkshows ook dat dit debat wordt opgezocht. Het werd net al genoemd over het item over de bossen. De bomenkap enzovoort. Maar ook daarin zie je dat eigenlijk altijd een beetje... Ja, dat blijft toch een soort tegenstelling. En dan zijn eigenlijk ook vaak de boeren wat sterker georganiseerd. Die hebben een soort hele sterke in-group, zou je kunnen zeggen. En dat de natuurbeschermers veel meer onderling ook met elkaar bediscussiëren. Welke kant. Het is veel meer richting een strijd onder. Nu zijn ze misschien ook wat minder georganiseerd naar buiten. Wat vaak ook zo is natuurlijk bij activisme. Dat de boeren natuurlijk altijd redelijk goed georganiseerd zijn.
Maar zitten de juiste mensen aan tafel? Daarmee bedoel ik dat die boeren natuurlijk, zuivelindustrie of de vleesindustrie, die de banken, proberen de banken inderdaad, die proberen laagste prijzen, winstmaximalisatie. Ik ga hier even ingrijpen, want dat is dus steeds het beeld wat er van de boer wordt neergezet en waarom de boer heel slecht is. En nou komt onze bevriende podcastmaker Botte Jellema uit een boerengezin. En hij praat hier ook wel eens over in de eeuw van de amateur. En hij neemt het dan altijd op voor zijn ouders, die zijn bedrijf. En dat is een positie die bijna niet hoort. En hij zegt, mijn ouders houden van dieren. Ja. Zij hebben dieren. Ik en daar ben ik mee ingrijpen opgegroeid. Omdat je met me oneens was. Met die koeien. Ja. Nee, maar dus wat jij zegt, van die boeren zijn georganiseerd. En die gaan voor hun geld, voor hun geldelijk belang. Nee, voor die dingen. Ik bedoel juist mensen worden dat boer, zij gedwongen worden ook. Mensen worden boer omdat ze van de natuur houden. Nee. Natuurlijk. Nee, anders word je geen boer. Je wordt geen boer. Je wordt als boer geboren, denk ik. Kijk, er stopt geloof ik 2 boerenbedrijven per dag in Nederland. Ja. Dat is even een soort statistiekje. Dat heeft te maken met schaalvergroting, ten eerste. Mm-hmm. En ten tweede dat er gewoon ontzettende kleine marges zijn. En enorme financiële risico's genomen moeten worden om in Nederland een boerenbedrijf te kunnen runnen. En het is een buitengewoon hoogwaardig technisch beroep. Ergo, je doet het dus niet voor het geld. Je doet het omdat je graag de hele dag op het land bezig bent en graag met dieren werkt. In dit gesprek denk ik dat het wel... Ja, dat heb ik geen idee van. De boer bestaat natuurlijk. Er zijn heel veel soorten boeren. En uit de boeren die ik ook mag interviewen, er zijn sommigen zijn heel idealistisch. Die hebben zo duurzaam biologisch mogelijk, vanuit dat ze dat ook gewoon willen. En dat kost ze misschien ook meer. Maar er zijn ook boeren die zijn wat zakelijk ingesteld. Dus in die zin, het wisselt heel erg. Maar je ziet steeds meer dat er wel een transitie gaande is. Dat ook het zakelijke kant van de biodiversiteit als een daadwerkelijke kant wordt gezien. En dan is ook veel meer een verhaal van of ze het willen natuurlijk, of ze moeten, of ze mogen, of ze kunnen. Dat zijn allemaal vragen die dan meespelen. Maar er zijn dus meerdere redenen om voor biodiversiteit of voor een natuurinclusieve landbouw te gaan. Waar onze minister ook toe oproept. Ja. Wat ik interessant vind over de discussie ook, is dat je kan discussies hebben waar gaan we in investeren en wat krijgen we ervoor terug. We gaan in extra onderwijs investeren, dan krijgen we hoger opgeleide mensen in Nederland. Of we gaan meer wegen aanleggen, dan hebben we minder files. Dit is een discussie natuurlijk over klimaatverandering, waarin het doel helemaal niet is om iets erbij te krijgen, maar alleen maar om dat wat er is minder hard te laten verdwijnen. Dus er zijn aan het einde van de rit zijn er geen winnaars. Alleen in het proces met of het nou de boeren en de gemeente en de burgers en wat dan ook, natuurbeschermers, is er niet iemand over 15 jaar die zegt, kijk eens, dit heb ik uit de onderhandelingen kunnen halen. Dat weet ik niet. Want ik denk dat een boer veel liever iets met de natuur of een natuurlijke gewasbestrijding doet dan dat hij zijn hele land volspuit met glyfosaat, waardoor het hele land in het voorjaar geel is. Ik denk dat het ook voor je, al is het maar heel simpel, voor je eigen goede gevoel zou je kunnen zeggen, dat je het toch veel liever op een natuurvriendelijke of natuurinclusieve manier zou willen doen, denk ik. Als je de boer de keuze daar ligt de winst dan. Kan ik niet hard maken, maar dat kan ik me voorstellen. Dat je dat. Maar dan zal het bestaans. De ontwikkeling zou moeten zijn dat het bestaansniveau gelijk blijft voor de boer. Ja. Maar dan met andere middelen kunnen gebruiken. En dat je het level playing field hetzelfde. En dat is een heel interessant punt ook. Want ik vind wel het lastige van al dit soort maatregelen. Het moet georganiseerd worden. Het kost geld. Mm. En je moet dus wel zoeken of meedenken met boeren. Hoe kunnen we dit mogelijk maken voor jullie? En wel, heel veel vraag is nu naar verdienmodellen. Hoe kunnen we het aanpakken? Ja. Misschien zijn er zat boeren die willen wel, maar hoe moet dit? Hoe ga ik nu dan aan mijn geld komen? Ja. En hoe zit het met al die ingewikkelde certificaten die ik dan moet hebben? Wil het weer even een beetje richting media en communicatie trekken, als je dat goed vindt, Vincent. Tuurlijk, media dokter. Ja. Mooi zo. Wat zijn nou voorwaarden voor goede communicatie op dit vlak? Tussen deze verschillende actoren? Dan kom je denk ik uit bij de dialoogtheorie.
Dus ik moet de hele tijd denken aan Louise Gunning van het CVB, van de UvA. Don't you want the dialogue? Don't you want the dialogue? Sorry. Ja, dialoog is natuurlijk een woord dat heel veel nu... Het trauma van Linda over. We hebben dialoog nodig, is wat je vaak hoort. Maar los van dat het steeds meer geroepen wordt. Het principe is, het principe van vrije ruimte wordt dat genoemd. Door onder andere filosoof Jos Kessels. En dat gaat eigenlijk over het opschorten van je belangen. En naar iemand luisteren. Onderzoekende vragen stellen. Iemand proberen te begrijpen. Niet denken in winnaars, verliezers. Ik moet je overtuigen. Maar gewoon, het gaat eigenlijk vanuit. Er zijn meerdere perspectieven op de wereld. En die kunnen naast elkaar bestaan. En die van jou is net zo gelijk als die van mij. Mm-hmm. Dus het gaat echt om, kan ik jou begrijpen? En dus wil ik ook mezelf even inhouden. Door niet jou steeds, wat je in een discussie of een debat zou doen. Ja. Te counteren, zou je kunnen zeggen. Ja. Maar we weten dit al 30 jaar. Ja. We hebben de communicatiemiddelen, mediamiddelen, zijn tal van ronde tafelgesprekken, wat dan ook. Als die urgentie zo groot is, is er niet een soort state of emergency waarin je kan zeggen, laten we dat hele proces van democratie en met elkaar aan tafel, en alle belangenverenigingen en dat afwegen, er moet gewoon van hogerhand worden ingegrepen. Waarin een bepaald beleid in ieder geval 20 jaar wordt uitgevoerd. Mm-hmm. Waarin geen inspraak is, waarin er de kaders gesloten. Vincent, je bent weer eens op de antidemocratische, dictatoriale tour. Ik denk inderdaad dat als het inderdaad maar dan, zo maar oké, we hebben nu een rechtskabinet, rechts met de kerk. Ja. Die gaan gewoon vol voor economisch gewin. Dus die gaan gewoon zeggen, we gaan alles op alles zetten om de landbouwsector zo winstgevend mogelijk te laten zijn in Nederland. En dat betekent in dit geval dat die waterschappen, dat die natuurbeschermers, die moeten allemaal niet zeuren. Dit is het wat we gaan doen. Ja, maar ik denk dat inderdaad gevaarlijk is. Want ja, dat lijkt me totaal onwenselijk. De urgentie is zo hoog, er is wel echt duidelijke sturing nodig. Dus facilitatie bijvoorbeeld. Maar wat wel uiteindelijk wat eigenlijk het hele verhaal is, technologisch is er echt wel bekend wat we hier aan kunnen doen. Maar het gaat eigenlijk om die sociale verandering, die gedragsverandering. Die moeten we met elkaar zien te organiseren. Want volgens mij er zijn tal van onderzoeken gedaan. Er wordt nog steeds heel veel onderzoek gedaan. Hoe kunnen we biodiversiteitsverlies bijvoorbeeld keren? We weten tal van maatregelen wat we kunnen doen aan klimaatverandering. Maar uiteindelijk moeten de boeren zelf of de natuurbeschermers zelf, de burger zelf, de bedrijven, noem maar op. Vincent kijkt dit ontzettend boos. Tot zich nemen en dit ook gaan doen. En ja, want... Ja. En daarom heb je het gesprek nee, nodig. Maar als wij als burgers of consumenten, het zal allemaal wel, maar je moet gewoon bepaalde producten verbieden en hele grote, dikke, vette boetes opzetten als je het wel gebruikt. Als jij, je moet bepaalde productiemanieren, moet je verbieden van hoge hand. Ik ben helemaal maar niet Vincent, zo heel demokratisch. Maar Vincent, je doet nu net alsof dit geen... Ja, je wil een klimaatdictatuur. Je doet nu net alsof... want die oplossingen, wat jij zegt Wim, er zijn verschillende oplossingen. Maar dat zijn natuurlijk niet allemaal... wijzen niet allemaal eenduidig dezelfde kant op. En waar het over gaat hier, is dat die actoren verschillende belangen hebben. Ja. En bij die verschillende... Dus het is een politieke kwestie. En daar moet je door middel van deliberatie... moet je tot een oplossing komen waar iedereen zich in kan vinden. Ja, maar hebben we tijd voor deze deliberatie? Maar dat is niet de vraag waar we hiermee bezig zijn. Maar wat we nu proberen te doen is te kijken... hoe kunnen media, hoe kunnen we vanuit media en communicatie... zien, bedenken hoe dit gesprek gefaciliteerd kan worden. Ja. Daar wil ik naartoe, Vincent. Ja, en ik vind dat in de media vind ik, wordt er veel te veel... ik sta aan één kant van deze discussie... maar wordt het veel te veel gepresenteerd als een debat... voor en tegenstanders van klimaatbeleid. Alsof dat evenwaardig is, alsof het even goed beargumenteerd is. Waarin iedereen inspraak moet hebben. Waarin je een arm vrouwtje ergens ziet die geen auto meer voor de deur kan zetten. En dan komt er nooit meer iemand langs. En allemaal maatregelen worden steeds, zeker in bepaald soort media, worden altijd afgeketst over dit zijn de consequenties daarvan. Mm-hmm. En ik kan maar de media spelen daar een hele belangrijke rol in om dat debat te faciliteren. En het debat gaat altijd over voor- en tegenstanders. Ik denk dus dat de media daar een hele slechte rol in spelen. Ja. Want media faciliteren geen dialoog. Nee. Media faciliteren oppositie en polarisatie. Ja, die creëren niet een dialoog, maar een conflict. Dat ben ik heel erg met je. Maar ik denk dat inderdaad, want eigenlijk zou je dus... Dat klinkt inderdaad een beetje suf, maar dat is een soort van je moet een omweg nemen door eerst met elkaar dat in gesprek te gaan, dat echt ook zelf te voelen. En
Hè? Maar dat klinkt als een, dat, ja, praat, maar het is zo urgent. Maar we hebben eigenlijk geen alternatief. En inderdaad, de sociale media, wat je nu vooral ziet, is dat, neem iets als de Oostvaardersplas, nou, mensen krijgen doodsbedreigingen hierover. En sociale media is ook weer zo'n abstractie. Ik weet waar de Oostvaardersplassen liggen. Dat laat ik even aan de luisteraar meedelen. Maar ook daar, ik kan van alles tegen jou zeggen, want jij zit aan een andere kant van een scherm. Ik heb geen idee wie je zou zijn, bijvoorbeeld. Ja. Dat leidt ook, dan ga je ook niet elkaar proberen te begrijpen. Sociale media leidt in die zin tot polarisatie en dus een belemmering van de benodigde dialoog. Maar ik zou ook zeggen dat talkshows dat ook doen. Zeker hoe de manier er nu op is gezet. Ze willen spraakmakende televisie maken. En blijkbaar is dat als mensen elkaar de pan uitvechten of het heel erg met elkaar oneens zijn. Ja. Dus ik denk dat media daarin belemmerend werken. Dat denk ik ook. Er is in de jaren 90, weet ik, is er ooit een heel mooi boekje verschenen. Jeffrey Scheuer, die betoogde daarin dat rechtse ideeën zijn mediagenieker dan linkse ideeën. Namelijk linkse ideeën gaan altijd eigenlijk over systemen en dat gaat over solidariteit en minder belasting. Hey, dat klinkt toch een stuk beter. Kleine overheid, minder belasting, gaat over het Amerikaanse systeem. Ik denk dat in Nederland het klimaatdebat gaat heel erg over een heel abstract systeemdenken. Ja. Waarin je de consequenties misschien niet eens in je eigen leven. Nou, 2040 geloof ik, hè, dan zijn de gedachten dat het heel erg wordt. Maar dat vergt een soort abstractie. Als jij dan stopt met roken, Vincent, dan maak je dat ook nog mee. Dankjewel, Linda. Ik wilde nu iets anders over jou zeggen. Maar ik ga je gewoon niet shamen. Ja, dat is heel fijn. Dat is heel prettig. Dus in die zin denk ik dat het huidige mediasysteem dat we hebben heel erg slecht is om een heel abstract systeemprobleem te benoemen. En ik denk ook zelf dat ik daar nu ook zelf schuldig aan ben. Wij blijven ook misschien wat abstract nog. Hier in deze podcast. Ja, ik denk. En Vincent vindt het ook leuk om een beetje oppositie te voeren. Precies, dat is ook heel goed. Maar het gaat natuurlijk om van hoe zou je dus. We hadden het over talkshows, we hebben het over media gehad. Hoe zou je die ook op een constructieve manier, hoe zou die op een positieve manier die bijdrage kunnen leveren? Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar wat jullie daar ook over denken. Ik ben dus heel erg tegen dat huidige talkshow-model. Dus wat mij betreft, niet alleen op deze kwestie, maar ook op andere kwesties, is het heel erg schadelijk. Dus daar moeten we van af. En ik kom je alleen maar van af als mensen daar niet meer naar kijken. Dus ik denk dat dat een goed idee is. En het is altijd interessant om te zien hoe je bijvoorbeeld met vormen van populaire cultuur dit inzichtelijk kunt maken door bepaalde fictieverhalen te vertellen. Kan je daar natuurlijk naartoe. En ik ben zelf heel erg science fiction fan. En daar gebeurt natuurlijk ook al het een en ander. Dus het hele hoe wij denken over post-apocalyptische samenleving is afkomstig van die science fiction. Dus ik zou mijn verwachting eerder daar leggen dan in dat opinie klimaat. Maar misschien moeten we dat ook even nuanceren. Want ik denk inderdaad dat sociale media ook, of media aan zich ook een hele positieve rol kunnen spelen in, dat ze bijvoorbeeld geagendeerd worden, maar ook denk aan allerlei apps of zo, waar mensen nu planten scannen en een database opbouwen en willen weten wat het is, of vogelgeluiden. Dat zijn de andere vormen van media die mensen op een of andere manier, ik zie er heel veel mensen mee bezig zijn. Ja. Dus dat kan weer een positieve bijdrage, maar juist de opinierende media, dus inderdaad talkshows, en als het gaat over het gesprek wat gevoerd moet worden. Maar wordt het lastig. Daar kan je dus bijvoorbeeld heel goed met podcast. Die talkshows die zijn natuurlijk heel kut, maar in een podcast kan je dus wel die dingen doen. Dus in een podcast kan je wel iemand van Staatsbosbeheer en een boer en een burger bij elkaar zetten, zonder dat je ze in oppositie tegenover elkaar zet. En ze samen laten nadenken over hoe kan het nou beter. Ik denk dat we heel veel kunnen leren van grote sociaal-maatschappelijke veranderingen die in de 20e eeuw hebben plaatsgevonden. Waarin we bijvoorbeeld bepaalde opvattingen over ras ter discussie hebben gesteld over de rol van man-vrouw. Nou, ik geloof dat we daar een stuk beter in zijn dan 100 jaar geleden. Dat zal je met me eens zijn. Ik weet niet. Ja, maar goed, gevoel. Ga verder. Over man-vrouw verhoudingen, veel recenter. Nou ja, ik denk dat daar de wind zou moeten zitten. Dat bepaalde standpunten over het klimaat en klimaatveranderingen, dat die op een gegeven moment tot een soort treurig residu van het verleden gaan behoren. Ja. Waarin
ja, als jij voor 35 euro het woord vliegschaamte, of dat was toch vliegschaamte, ja. Of dat als jij de kiloknaller onder in de supermarkt, dat het toch een beetje het niveau is van die gekke racistische grap van die oom op het verjaardagsfeestje. Weet je wel, je lacht er een beetje om, maar het is eigenlijk een beetje zielig. Dat zou de winst moeten zijn wat je vanuit de berichtgeving over media naartoe gaat. En ook vanuit popcultuur. En vanuit populaire cultuur kan daar heel erg goed een rol in spelen. Ja. Maar het heeft er misschien ook wel mee te maken dat we dan... wat je nu zegt, dat heeft heel erg ook te maken dat je dus eigenlijk met elkaar in gesprek moet in die talkshows. Maar die talkshows zijn ook misschien helemaal geen gesprek. Dat is eigenlijk het... We willen spektakel, we willen nieuwswaarde, we willen het gesprek uitvoeren. Ik kijk wel talkshows, Linda, niet. Het is natuurlijk een heel raar schijntoneelstukje dat daar wordt opgevoerd. Waarin, wat ik in dit debat heel erg verwerpelijk vind, is dat er altijd een voor- en een tegenstander voor moet zijn. Bij over alle iets. Maar dat is weer de tegenstelling. Maar sommige debatten lenen zich daarvoor. Dit debat leent zich daar niet voor. Ik denk dat bijna geen enkel debat zich daarvoor voor leent. Dat denk ik wel. Ja, ik denk dat je daar best... Maar dus het format van de talkshow, ik denk dat we daar wel duidelijk over zijn. Het format van de talkshow is niet geschikt om mensen met elkaar in gesprek te brengen. Sociale media zijn dat ook niet. Want als ik met jou aan het praten ben, dan kunnen wij een heel aardig gesprek hebben. Maar dan in één keer staan er 100 mensen omheen die tegen ons aan het schreeuwen zijn. En aan het haatliken zijn. Dat helpt ook niet. Die talkshows, dat gaat heel erg over broadcasting, over massamedia. Die sociale media gaan heel erg over een beetje één-op-één communicatie. Ja. Zijn er tussenvormen? Zijn er tussenruimtes? Wat een mooi begrip. Yes, ja, wat een interessante term. Dat heb ik natuurlijk uit jouw onderzoek gejat, want daar doe jij dingen mee. Vertel. Ja, dat is uiteindelijk zijn we daar natuurlijk naar op zoek. Tussenruimte, ruimte tussen alle betrokkenen die iets mee moeten of iets mee willen. Maar hoe komen we dan tot elkaar? Hè? Als je dus inderdaad anders denken bij elkaar zet. Maar we moeten er wel uitkomen, want anders bestaat de planeet niet meer. Ja. Toen had ik van mijn hoogleraar Noël Aert. Groetjes aan Noël. Van het instituut. Kom ook een keertje langs, Noël. Van Science and Society. Zij heeft in haar oratie toen gesproken. Misschien moeten we op zoek naar tussenruimte. En daar verwijs je naar een concept van de Franse filosoof Michel Serres. En dat is eigenlijk een soort van ongedefinieerde ruimte tussen ons. Wij zijn misschien eigenlijk nu ook een soort van tussenruimte aan het vormen. Wij hebben ook andere aannames, ideeën. En met elkaar proberen we hier tussen, waar deze mooie fles staat. voor de kijkers thuis. Ja. De ondermedia doctoren zeepfles. Precies. Daar zoeken we een soort van taal met elkaar. Van wat is nou jouw punt? Kan ik dat begrijpen? En ik probeer dus in mijn onderzoek te onderzoeken. Hoe wordt deze tussenruimte in dit soort interacties tussen... allerlei partijen, natuurbeschermers enzovoort. Hoe wordt die tussenruimte gecreëerd eigenlijk? Wordt die überhaupt gecreëerd? Wanneer lukt het wel, wanneer lukt het niet? Wat zijn de lessen daar die we daaruit kunnen trekken? Dus inderdaad, om dat gesprek mogelijk te maken... Ik moet heel erg aan Habermas denken. Ja, Habermas heeft natuurlijk zijn communicatieve rationaliteit. Als je maar lang genoeg met elkaar praat, dan komt er een soort van consensus uit. Geloof je daarin? Ik heb daar wel een iets... ik zou dan daar toch wel als reactie ook Foucault en Luhmann bij plaatsen, denk ik. Dat het wel... Ja, dat kan. Denk ik. Maar het is natuurlijk wel een uiterst moeilijke exercitie om daar te komen. Ik was ook bij een lezing van Kuhneman, zeg ik even aan haar hoofd. Dat was de Nederlands vertaler van Habermas. Die al dat werk had en die gaf bij die lezing op een gegeven moment toe... Ja, ik geloof er niet meer in. Waarom? Hij zegt, ik heb de machtsvrije discussie proberen te voeren met mijn vrouw, maar we zijn toch gescheiden. Ja. En dat vond ik een heel mooi voorbeeld over hoe iemand van dat geloof afviel. Want het is natuurlijk heel erg, kent een lange traditie, het is eigenlijk deze antithese, het is eigenlijk Hegel, dat je tot een soort vergelijk kan komen. Maar bij Habermas is het ook wel heel duidelijk dat zijn ideaal typische publieke sfeer eigenlijk alleen maar heeft bestaan op een bepaald moment in de 18e eeuw, onder een heel specifieke groep. En dan laat ik aan mijn studenten zo'n plaatje zien van zo'n Franse salon waar dat dan was. En dan, wat valt dan op? Iedereen is wit, iedereen is man. Dit zijn heel bepaalde misschien type mensen daar die daar de in die salon voor dit staan.
Als we alleen nog maar witte middenklasse mannen laten nadenken over die dingen... Die gewoon de leiding krijgen. Nee, dat dit, is precies de reden waarom we met al deze problemen zitten. Die witte middenklasse mannen. Nee, maar het doet me wel denken, zo'n tussenruimte, aan die machtsvrije podium, het forum waarin we... Volgens mij is het juist de bedoeling dat je wel je belangen inbrengt. Precies, ik denk dat dat is ook het punt van de dialoog. Hè? Want het gaat er niet om dat je het perfect met elkaar eens wordt. Dat kan ook helemaal niet. Ik denk dat dat ook heel vaak niet kan, echt. Maar het gaat om een soort van dat je ook toch een soort van begrip hebt en daar ook een soort van empathie uit naar voren komt. En dat je, misschien zoek je niet naar consensus, maar een overlapping van consensus. Dat we toch zeggen, nou, waar kunnen we elkaar wel vinden? Daar gaat het volgens mij om. Ja. Hoe kunnen we daar toe komen? Dat wil ik eigenlijk heel erg graag weten. En hoe zijn ze dat aan het doen in de Ooipolder? Eerst, waar ligt de Ooipolder? De Ooipolder ligt naast Nijmegen. Nou, wat handig. Dus echt, als je bij Nijmegen de Waalbrug... Om die ekker. Als je Nijmegen inrijdt en je gaat bij de Waalbrug linksaf naar beneden, dan rij je zo de Ooipolder. Langs de Balkan. Okay. Nee, ja. Andere kant op. Andere kant, oké. Okay. Over het mooie halfronde bruggetje kom je de Ooipolder in bij bijvoorbeeld Ooi of... Denk aan Millingen. De Millingen Theetuin is misschien wel is een begrip in Nijmegen. Dat zegt jullie waarschijnlijk onze luisteraars die kennen dat allemaal. Ga dat zien. Nu krijgen we, gaat het weer in brieven regelen. We krijgen vaak het verwijt dat we ik ken alleen Café de Fiets en een discotheek de Swing in Nijmegen. Niet door me heen praten. We krijgen reacties dat we te Amsterdam-centrisch zijn. En dan doen we een keertje iets met een onderzoeker van buiten Amsterdam of Utrecht. Ja. En dan gaan we de hele tijd grappen maken over dat we geen geografische kennis hebben. Kom eens buiten de ring. Ja, ik kom best wel buiten de ring, want zo ken ik Wim, mensen. Ja. Zie je, het gebeurt echt. Ik kom vaak in Utrecht. Die Ooipolder, daar, ik weet nu waar het ligt. Wat speelt daar? Ja. Wat is er aan de hand en welke actoren zijn er? En hoe kan zo'n tussenruimte daar vorm krijgen? Ja, allereerst natuurlijk, ze hebben het zelf niet over tussenruimte. Dat is, nee, dat snap ik, tussenruimte. Ja. Maar wat er in ieder geval gebeurt is, er is een groep burgers uit Ooi en omstreken. En die signaleren al langer, dit gaat niet goed hier met die biodiversiteit. En ze hebben zoiets van, er gebeurt te weinig. We willen hier iets aan doen. En het blijft misschien allemaal te veel bij randjes. Wij willen hier ons hard voor maken om hier iets aan te gaan doen. En ze zeggen eigenlijk, hun gedachtegang is, kijk, er is ook veel landbouwgrond daar nog. Zoals sowieso in Nederland, veel areaal is landbouw. Dat zie ik altijd als ik weer de regio inga met de trein, dan zie je heel veel landbouw. Precies, en dan gaat het... Nee, dit helpt dus niet, hè, Linda? Als je onze Amsterdam-centrisch... Sorry, ik laat gewoon Wim praten, Maar daar gaat het natuurlijk over. Zij dachten, hey, daar ligt misschien ook wel de sleutel. Hoe kunnen we de landbouw zo omvormen met elkaar, dat daar natuur ook een plek in het in de landbouw krijgt? Mm-hmm. Nou, ook naar aanleiding van dus de oproep van minister Carola Schouten, die dus ook oproept voor circulaire natuur-inclusieve landbouw. Maar zij zagen, dat zien we helemaal niet terug. Dus zij dachten, we gaan iets doen voor de biodiversiteit met natuur-inclusieve landbouw als soort van vehikel. Mm-hmm. En ze zijn allerlei gesprekken gaan organiseren. Ze zijn bij boeren langs gegaan. Ze hebben zelf wortels in natuurbescherming. Ze praten met de gemeente. Ze hebben met de waterschappen overleg over het waterpeil. Noem maar op. En zo, zij zijn een soort van tussenorganisatie. Ze proberen al die partijen met elkaar te verbinden. Mm-hmm. En het gesprek op gang te krijgen. En zo zijn er dus, dat gaat een beetje zoomen. Dat gaat een beetje bruisen. Yeah. Om ook in natuurtermen te blijven. En er gebeurt daar iets in de regio. Ze proberen dat met elkaar uit te onderhandelen. Nou komt de universiteit erbij, die heeft dat ook opgepakt. Die hebben een interfacultair project, Healthy Landscapes. De universiteit gaat ook actief onderzoek en dat meteen aan koppelen en experimenteren. Mm. Daar. Dus dat zijn allemaal ontwikkelingen die daar gaande zijn. Mensen die dus gewoon met elkaar in dagelijkse interacties proberen te onderhandelen. Wat is duurzaamheid en hoe komen we daar? Ja. Ja. En daar mag ik al die tijd bij zijn. Superleuk. Waar ik heel erg dankbaar voor ben. Ja. Natuurlijk. En dat levert volgens mij echt heel leuk onderzoeksmateriaal op. Omdat je er gewoon heel erg close op zit. Zeker mooi onderzoeksmateriaal, dat ook. Maar veel breder ook dan alleen, hoe komen we tot consensus, is al een prachtige vraag. Ja. Kan een living lab daarbij helpen? Wat is een living lab? Ja, een living lab is een term die je steeds meer hoort. Inderdaad. Het klinkt net als een smart city. Je hebt daar al, heb je living labs. Ja, kijk, dus in die zin, een living lab is een soort experimenteerruimte waar je dus al die... Nou, je hebt een bepaald maatschappelijk probleem wat complex is. Je zet al die betrokkenen bij elkaar en je gaat gezamenlijk experimenteren, kennisontwikkeling om daar iets aan te doen. Althans, het is een soort proeftuin zou je kunnen zeggen. Dat zou misschien een oplossing zijn daar ook. Omdat het ook gaat over een complexe... het is een technologisch, maar ook een sociaal vraagstuk. Dus we hebben technologische innovatie nodig van hoe pakken we dit aan? Dus de hardware zou je kunnen zeggen. Maar ook hoe doen we dit als...
instituties en uiteindelijk de mensen zelf. Dus ja, dat is volgens mij heel goed. Mijn gedachtegang is, een Living Lab zou een plek kunnen zijn waar je die tussenruimte zou kunnen verwachten misschien. Ja. Waar die misschien wordt onderhandeld. Ja, Vincent, zie jij daar brood in? Nee. Ik vind Living Labs, hoe je het ook wil noemen, vind ik het is een mooi streven om mensen vanuit verschillende disciplines bij elkaar te brengen. Het gaat ook over hele andere vraagstukken, houden zich mee bezig. Universiteit Utrecht doet ook dat soort dingen door. Wordt ook het besef dat je inter- of multidisciplinair moet zijn om grote vraagstukken op te lossen. Ja. Zeker in het universitair onderwijs wordt steeds sterker. En dat het ook interessant is en dat je daardoor een soort probleemgestuurd onderwijs krijgt. En dat je als professional, zeker als universitair opgeleide, ook moet kunnen samenwerken. Nou ja, je hebt een hele lijst van sociologie en filosofie en dat het allemaal van waarde is. En mm-hmm. dat je dat op een plek samenbrengt, wat ook nog eens een keer wat dan authentieke vraagstukken zijn. Daar ben ik heel erg voor. Dat was je vraag, toch? Vind ik een goed idee. Okay. Of het allemaal functioneert, ja, dat moeten we dan. Het idee is goed, maar of het dan ook daadwerkelijk gaat functioneren. En het gaat natuurlijk om inderdaad de communicatie die daar dan in plaatsvindt, om die te problematiseren. Van, we roepen al jaren, dit is zo'n groot probleem, dat kunnen we niet oplossen zelf. Ja. Breng die mensen bij elkaar. Maar volgens mij, dan begint het juist, het verhaal pas. Hoe gaan nou we ja, dan dit, weet je, om een vreselijke term te gebruiken, is de T-shaped professional. We hebben natuurlijk de afgelopen 30 jaar heb je een soort hyperspecialisatie gehad in wetenschap. Ja. Waarin de ene eiwitdeskundige niet meer met de andere kon praten, want die had een net andere verbindingen, wat dan ook. Dat zie je in alle vakgebieden en je ziet nu weer een tegenbeweging daarin dat het als een deugd wordt gezien of een onderdeel van professionaliteit, zowel voor studenten als voor mensen die aan de universiteit werken. Dat is dan die T-shape, dat je ook die verbreding kan zoeken. Dat je met elkaar in gesprek kan gaan en kan gaan zoeken. En dat je, ik hoorde laatst, scientific humility zou moeten hebben. Dus je moet een soort nederigheid tonen van je eigen expertise ten opzichte van de expertise van anderen. Ja. En dat een heel mooi uitgangspunt is om ook daadwerkelijk naar elkaar te luisteren. Van kan een wiskundige of een filosoof of een biowetenschapper of noem het maar op. Kan je ook daadwerkelijk met elkaar in gesprek komen? Ja, je zegt het nu als een deugd, denk ik. Maar ik denk zelfs dat de realiteit gewoon, de harde realiteit is dat we het zonder elkaar niet kunnen. Dus het is in die zin, we hebben dit vraagstuk waar we het net over hadden in de Oipol, daar heb je gewoon een ecoloog bij nodig, maar ook een landbouweconoom die meedenkt van hoe gaan we dit, hè? Een socioloog die dit gaat onderzoeken. Ziet dat multinationals hier steeds meer op inzetten ook. Hè? Die juist van die monocultuur af willen. Niet alleen in de diversiteit van mensen op basis van geslacht of van etniciteit, maar ook qua expertise wat ingebracht moet worden. Omdat we weten dat daardoor ook bij organisaties beter gaan functioneren. Ja. En hoe gaaf is dat ook, hè? Dat je dus met al die wetenschappers en al die maatschappelijke partijen ook, hè, multi- en transdisciplinair, dat je bij elkaar zit en zo'n vraagstuk mag aanpakken. Ik vind dat ook fascinerend om daar ook. Ik ben zelf geen ecoloog hoor, maar ik vind het heel gaaf om daarmee te praten. En het is bijna in zichzelf ook weer een soort ecologisch systeem. Ja, dat is toch heel. Dus echt, ook daar zoek je dus die tussenruimte. Linde, ik zie je wat zorgelijk kijken. Nee, ik vind het leuk dat jullie zo blij kijken. En dan klinkt het van, dit gaat gewoon opgelost worden. Met onze 21st century skills die we gaan inzetten. Ja, terwijl ik denk dus altijd. Die Living Labs, ik ben daar dus wel wat kritischer op. Of hoe dat nou precies vorm moet krijgen in de praktijk. Mm-hmm. En het is ook gewoon een soort oplossingsdenken zonder echte oplossingen of zo. Dus het idee is ook als we dan overheid zo'n living lab faciliteren, dan hebben wij ons ook dan hebben we onze plicht gedaan of zo. Ja, dat gebeurt vaak. En daar zetten we dan een potje geld op en dan laten we dat gaan. Precies, dan is het een living lab en dan ben je er eigenlijk al. Precies. Maar wat ik net inderdaad zei, dat is het startpunt. Precies, en het living lab is niet de oplossing. Het is een middel om dat aan te pakken. Ja. Maar daarmee ben je. Maar goed, ik vind het positief, dat vind ik leuk en dan ben ik blij dat de ijsbeer toch gered gaat worden. We gaan naar het beantwoorden van de vraag. Je zei net al, Wim, het verlies van biodiversiteit is geen technologische uitdaging, maar het is een sociale uitdaging.
En als we dat dan aannemen, is er dan een rol voor media in het keren van verlies van biodiversiteit? Hoe kan die rol eruit zien? Ik geef eerst het woord aan Vincent. Kan jij er nog even over nadenken? Vincent. Ik ben heel cynisch. In die zin dat, ja, het is een sociologische vraag. Maar de urgentie is denk ik zo groot dat er pas wat gaat gebeuren als wij echt de harde consequenties van dit soort veranderingen gaan meemaken. Laten we zeggen als er doden vallen. Dat gebeurt lekker dicht bij huis. In Nederland werd de gordel geïntroduceerd toen er waar genoeg verkeersdoden waren. Dit soort maatregelen die van bovenaf worden gegeven, als we met elkaar om tafel waren gaan zitten met alle belanghebbende gordels, willen we dat of niet, waren er nooit gordels gekomen. Ik denk dat je bent cynisch. Kunnen de media daar een rol in spelen? Ik denk, de media, dat zijn wij natuurlijk. Hè. Maar het idee dat we een soort debat kunnen faciliteren of het verhaal vertellen. Ja, de media kunnen een rol spelen om te accepteren dat er andere mensen zijn die beter weten dan wij, gewone burgers, die bepaalde maatregelen afkondigen omdat het niet anders kan. En dat moet top-down en dat moet directief zijn. Anders, ja, dan gaan we allemaal naar de haaien. Ik denk dat dat de enige manier is. Wim. Ja, ik denk dat dat toch wel ook en is. Ja, want als er nog haaien zijn. Wat je net beschrijft, het verhaal van de gordel, dat is natuurlijk een ander verhaal. Want het klimaat, op een gegeven moment is dat gewoon onherstelbaar. Zodra we het gaan merken, is het eigenlijk op een gegeven moment zijn die bijen gewoon dood. Te laat. Zijn de ijsberen weg? Nou is de natuur, wat ik al eerder zei, echt heel veerkrachtig hoor. Dus wat dat betreft. Maar goed, het punt is, ik vind het mooi. Ik kan het voor een groot deel ook in inleven. We moeten het proberen. Dat is het minste wat we kunnen doen. Om toch onszelf als mens uit te dagen om die stap vooruit te denken te maken. Hoe in 2030, 2040, 2050. Ook denk het aan de generaties hierna. Want anders is het te laat. Dus ik zeg niet van dit moet. Maar ik vind in ieder geval, ik wil zelf alles eraan geprobeerd hebben om dit, nu het weten, we wisten het. Ik zeg het hier ook. We hebben een eskeboest. Ja. Om dit te keren, voordat het te laat is. Ja, ik denk dus zelf, dat wou ik net nog zeggen. Ik denk dus eigenlijk dat die natuurdocumentaires, dat die schadelijk zijn. Ja. Dat die het erger maken. En dat wat David Attenborough probeert te doen nu met iets wat alarmerende toon, dat niks uitmaakt, omdat juist dus die natuur daarin zo buiten onszelf geplaatst wordt. Als een plek die je kunt bezoeken of waar je van mag snoepen. Wat vindt zij? Dat het zo dichotomisch maar, is. Precies. Maar de echte weg vooruit is dus voorbij de dichotomie. Dus op zoek naar nieuwe coalitieskansen. Dus we moeten die natuur veel meer. Dus die moet meer verbeeld worden als iets waarin wij mee in samen zijn bestaan. Dus dat is denk ik een eerste stap. En dat is heel lastig om te doen. Want die natuurdocumentaire porno, daar kijken mensen naar. Het is niet voor niks dat Netflix deze serie heeft aangekocht. Ja. En we willen juist kijken naar die natuurporno en niet naar natuur in de stad. Want we lopen elke dag door de stad. Dus daar kunnen we ons niet zo aan verlekkeren. Dan ben ik heel cynisch over het opinieklimaat, wat op dit moment helemaal niet gunstig is voor welke vorm van deliberatie dan ook faciliteren. Dus het moet op dat tussenniveau zitten. En dat is eigenlijk, hoe meer je het buiten de media doet, zou ik zeggen, hoe beter eigenlijk. Dus echt in de natuur zelf. Ja, dus mensen, je moet mensen ongemedieerd met elkaar laten praten. Dat is beter dan gemedieerd of als toneelstukje voor de media, waar de media kijkers mee willen trekken. Dus als we de planeet willen redden, dan moeten we die media buitenspel zetten. Ja, maar misschien nog ook wel. Natuurlijk, wat media wel kunnen doen, ik wil dan, en ook misschien een beetje richting jou ook, Vincent. Het gaat natuurlijk wel om uiteindelijk die klimaatdiscussie of de biodiversiteit blijft ergens hangen ook in de media. Wat heel goed wel zou zijn, is denk ik om die echt specifiek te maken. Wat betekent dat voor die mens? En kun je dus ook echt laten zien of inzichtelijk maken van wat betekent het nou? Het is hetzelfde als met het waterveiligheidsvraagstuk. Dat het
zeeniveau stijgt. Mm-hmm. Dat is heel abstract. Maar als je mensen inzichtelijk kunt maken, als de dijk hier doorbreekt en dan gebeurt er dit en dan stijg je tot... Dan help je, dan doe je een stap naar de mensen toe om het echt begrijpelijk te maken. En toch een beetje die... dan weet je ook, wat kun je eraan doen en wat is het nou echt, wat betekent het nou voor mij? En ik denk dat daar wel ook wel een rol in zit. Dus helemaal uitgespeeld zijn de media niet. En daarmee hou ik jullie ook aan het werk waarschijnlijk. Nee, je mag best uitleggen waarom er een bepaalde maatregel, dat is heel goed, maar dat gaat het over het voorlichten en niet een schijndebat over voor- en tegenstanders. Dit soort discussies gaan eigenlijk over gedragsverandering. En voor gedragsverandering heb je drie dingen nodig. Dat is dus bewustzijn van het probleem, het herkennen van oplossingen en daadwerkelijk ook voor een oplossing kiezen. En ik denk dat daar hebben we het nog veel te weinig over. We blijven hangen op een bepaald abstractieniveau waar volgens mij iedereen het toch wel een beetje over eens is dat er wat moet gebeuren. Ik waardeer je optimisme. Ja, ik hoop dat wij met deze podcast niet gepolariseerd hebben. En wel een beetje hebben meegedacht over welke oplossingen zijn er. Geijsbeerd over het thema. Ah, zie je, dat is een prachtige afsluiter. Dit was aflevering 89 van de podcast Onder Media Doctoren. U kunt ons steunen door onze Patreon te worden, bijvoorbeeld. Ook, wat je ook kunt doen is, ik las vandaag onderzoek, hoe komen mensen aan nieuwe podcasts? Hoe komen mensen aan nieuwe podcasts? Wat denk je, Vincent? Vrienden. Vrienden en familie, ja. Waar je wil meepraten. Dat staat op de eerste plaats. Dus mensen ontdekken nieuwe podcasts omdat ze dat horen van iemand. Dus als je nu klaar bent met luisteren, spreek iemand aan, communiceer met die persoon, zeg de natuur is belangrijk, we gaan er wat aan doen. En dat kan om te beginnen met luisteren naar Onder Media Doctoren. Dat is ook een hele goede openingszin als je dan op zoek bent naar een leuke verkering. Podcasts zijn luister jij wel eens podcast? Sexy, dat is een hele goede openingszin. Ja. Wat ik al zei, als je student bent en graag ervaring wil opdoen met media maken, dan zijn wij er voor je. Kijk voor alle informatie op ondermediadoctoren.nl. De redactie van deze podcast bestaat uit Sonar Arslan, Marijn Joop, Frederik Tijlers, Vincent Kroonen en ik, Linda Duits. Heel veel dank aan onze gast, Wim Bosgaard. Dank jullie wel. Over 2 weken maken we een nieuwe aflevering en dan gaat het over de vermeende verheerlijking van criminaliteit in de media. Nu al zin in. Ik ook. Tot dan. Doei.